Beppe zit op Twitter, ja daar had ze een account. Ze kan chatten van New York ontmoet ze ziel. En ze tot de swipe en ze praat mij heid, maar het kost het niet, want het giet mij Skype. Juist Beppe had een digitaal profiel. Dus Beppe hier haar nocht van altijd breidje varde ben. Ze voel wat meer contacten en meer van het Liebenschin. Ze toch wel om een cursus, waarvan is ze verlet. Dus Spaken Piet zei Famke, wij wint niet van internet. Dus Beppe een computer, mij het paswoord van us Klaas. En werk je mij commando's, wie us Beppe vlucht baas. Dus Beppe zit op Twitter, ja daar had ze een account. Ze kan chatten van New York ontmoet ze ziel. En ze tot de swipe en ze praat mij heid, maar het kost het niet, want het giet mij Skype. Juist Beppe had een digitaal profiel. Het oude meisje kriegen nog, ze dion alles mij. Ze woe ik nog een telefoon, een van Huawei. Ze koppelde mijn wifi, ze is altijd online. Ze komt net meer om Breitjenta, nee verveeld op snij. Maar nemen die ontbakentocht, hij ziet er wat verlen. Hij kreeg een kwalijk ondag meer van Beppe en de Ben. Dus Beppe zit op Twitter, ja daar had ze een account. Ze kan chatten van New York ontmoet ze ziel. En ze tot de swipe en ze praat mij heid, maar dat kost het niet, want het giet mij Skype. Juist Beppe had een digitaal profiel. Dus Beppe zegt het ek, dus Spaken vielden hem wat oer. Maar Beppe die kan googlen, dat is voor haar geen toer. Ze zei je Paken, zocht respiek, dit is correct wat voor die. Virtual reality, daar is er rek weer bij. En juster kan ik oppezitten bij die oude thuis. Stiet Paken mij een doekbril op de douche in een huis. Dus Beppe zit op Twitter, ja daar had ze een account. Ze kan chatten van New York ontmoet ze ziel. En ze tot de swipe en ze praat mij heid, en het kost het niet, want het giet mij Skype. Juist